Mag ik uw gewaardeerde aandacht voor de militaire autoriteiten, begeleid door luitenant-kolonel Vladimir Spies. Lieutenant-generaal Lanchares zal de erewaffels in ontvangst nemen. Rechten! Links! Acht! Rechts! Goed! Muziek! Muziek! Erewaffels! Het nodig! Stop! Uw gewaardeerde aandacht voor de civiele autoriteiten met de gouverneur van Limburg, de heer Roemer, begeleid door kapitein buitendienst van Meijer. Vrijheid. Wat is het ons waard? Gijs Tuinman, ontvanger van de militaire Willemsorde en de Bronzen Leeuw, zei hierover het volgende. De ware betekenis van vrijheid is dienen in de krijgsmacht of gediend hebben
zoals de veteranen hier. Niet het hebben of ervaren van vrijheid, maar het actief beschermen van je idealen waarin je gelooft en de dingen die je belangrijk vindt. Dit vat perfect samen met welke inzet jullie hebben gestreden voor vrede en veiligheid overal in de wereld. Vandaag herdenken wij ons als eerste onze gevallen collega's, uit respect voor hun ultieme offer. Respect ook voor allen die na een inzet beschadigd thuiskwamen en daar tot op de dag van vandaag mee om moeten gaan. Daarnaast ook nog respect voor allen uit de directe omgeving. De partners, kinderen, ouders van onze gevallenen en oud-collega's. U allen, zoals hier aanwezig, deelt dit respect met ons. Uw aanwezigheid toont voor mij in ieder geval een grote verbondenheid onder elkaar. Waarvoor onze dank. We willen ook ons respect uiten naar de vele vertegenwoordigers uit de Limburgse samenleving. Onze gouverneur, de heer Roemer, als vertegenwoordiger van alle Limburgers. Onze waarnemend burgemeester, de heer Hoes van de gastgemeente Roermond, die al vele jaren ons de gelegenheid biedt deze herdenking voor u allen te organiseren. Heren, dank voor uw aanwezigheid. De jarenlange aanwezigheid van het bisdom Roermond. Vandaag in de vorm van Monseigneur Everard de Jong. Monseigneur, bedankt voor uw aanwezigheid. We are also very proud to see a representative of the International Military Organization Joint Force Command, Bronsum, Lieutenant General Lanchares. Sir, thank you for being here. Ook danken wij de vele vertegenwoordigers van nog steeds actief dienende onderdelen. En de aanwezigheid van meerdere burgemeesters en politieke vertegenwoordigers uit onze provincie toont ook dat respect aan ons veteraan. Vandaag, de 18e herdenking van de Stichting Limburgse Veteranendag, staat wat ons betreft in het teken van respect. Respect is de waardering hebben voor wat iemand is of om wat hij gedaan heeft. Respect vormt de basis en de kwaliteit van alle relaties in onze maatschappij, waarbij betrokkenheid, oog en oor voor elkaar hebben de kern is. Verder kan ik u mededelen dat na het verzenden van een bericht aan Zijne Majesteit de Koning betreffende onze aanhankelijkheid, wij het volgende antwoord mochten ontvangen. Kapitein, waarde collega's, op verzoek van Zijne Majesteit de Koning wil ik u allen op zaterdag 17 juni 2023 bijeen op de 18e Provinciale Limburgse Veteranendag te Roermond zijn oprechte dank overbrengen voor de boodschap die hij bij deze gelegenheid van u mocht ontvangen. Uw uiting van verbondenheid heeft de koning zeer op prijs gesteld. Graag wens ik u allen een waardige herdenking en een goed samenzijn toe. Getekend Dr. Anders L.H.I. Brummelaar, schout bij nacht, adjudant-generaal van Zijne Majesteit de Koning. Als onderdeel van deze herdenking is ook vanmiddag, waar ik u hartelijk voor uitnodig, het vieren op het evenemententerrein. En wij hopen u allen volgend jaar weer terug te zien. Bedankt voor uw aandacht. Wordt dus aan de ceremonie.
geachte genodigden die in het militaire, burgemeester, monseigneur, luitenant-kolonel, general. Goed dat u er allemaal bent. Tijdens Memorial Day vorige maand op de Amerikaanse begraafplaats in Margraten kwam ik in gesprek met veteranen van de Tweede Wereldoorlog. Heren met een zeer respectabele leeftijd. Maar ik sprak ook met jonge veteranen. En al hun verhalen treffen mij telkens recht in het hart. In de veteranennota die de minister van Defensie onlangs publiceerde, staat dat de belangstelling en aandacht voor veteranen in de samenleving flink is toegenomen. En dat hoort ook zo. Mijn eigen belangstelling voor veteranen is er altijd geweest. En dat komt zeker ook omdat ik er geregeld veteranen ontmoet. Zoals ik dat in Den Haag ook al deed. Maar het gaat verder. Ze raken mij. Mijn vader Zaliger was immers ook een veteraan. Hij was 22 jaar oud toen hij zich als dienstplichtig militair in mei 1940 meldde voor de strijd. Aan de westoever van de Maas bij het Brabantse dorpje Groeningen. En moesten zij de Duitse tanks tegenhouden. Met enkel een geweer en een paar patronen, zei hij later gekscherend. En een lange tocht naar Duinkerke volgde. Veel meer liet hij thuis niet los over die tijd. En ook niet over zijn arrestatie als verzetstrijder of over hoe hij ternauwernood ontsnapte aan het vuurpeloton in Rotterdam. Jarenlang heb ik niet zo goed gesnapt waar dat zwijgen vandaan kwam. Maar hoe ouder ik werd, hoe meer ik het begreep. Dat hij ons misschien wel in bescherming wilde nemen voor de ellende. Dat hij niet wilde dat zijn eigen trauma het trauma van zijn kinderen zou worden. Maar toch, hoe moeilijk ook. Het is belangrijk om in ieder geval te proberen uw verhalen met elkaar en met ons en met de mensen om u heen te blijven delen. En voor ons om te luisteren en te begrijpen. Zodat wij ervan kunnen leren, maar vooral ook dat we er op het juiste moment er zijn. En zodat we kunnen blijven onthouden dat vrijheid en vrede absoluut niet vanzelfsprekend zijn. En wat u ervoor heeft moeten doen en moeten laten. Ik mocht als Kamerlid de manschappen bezoeken in Afghanistan. Ik hoorde de verhalen. Ik zag de kameraadschap. Kreeg inzicht in het harde werk. Het vaak zo moeilijke werk. En ik voelde voor zover dat mogelijk is als buitenstaander de spanning van het op patrouille gaan. Ik zag de discipline, maar zag ook de Dutch approach. Ik zag de angst en de onzekerheid van de mensen die daar op de vlucht waren voor de oorlog. Maar zag juist ook de dankbaarheid voor jullie aanwezigheid bij al die missies over de hele wereld. 1,5 week geleden mocht ik aanwezig zijn bij de beëdiging van de nieuwe lichting militairen van de Limburgse jagers in Venlo. Daar sprak ook een moeder, wiens zoon in Afghanistan is gesneuveld. Hartverscheurend. Beste aanwezigen, dames en heren, voor alle veteranen is 2023 een bijzonder jaar. Want 20 jaar geleden, in 2003, werd in dit Nationaal Herdenkingspark het Nationaal Monument voor Vredesoperaties onthuld. En daarmee kregen ook de gevallen militairen die sinds het begin van de Korea-oorlog tijdens of als gevolg van een vredesoperatie om het leven zijn gekomen, een bijzondere herdenkingsplek. En nu er op ons eigen continent een vreselijke oorlog wordt uitgevochten, beseffen we maar al te goed hoe dankbaar we mogen zijn dat wij in deze provincie en in dit land in vrede mogen leven. We realiseren ons dat vrede geen vanzelfsprekendheid is, maar moed en offers vraagt. En dat is, en daar ben ik me zeer van bewust, gemakkelijker gezegd dan gedaan. U hebt deze woorden omgezet in daden. U hebt uw leven gewaagd voor vrede en veiligheid in vaak verre en onveilige oorden. U hebt een taak volbracht onder uiterst moeilijke omstandigheden. Veel te veel van uw kameraden hebben een inzet met hun leven moeten bekopen. Aan hen betuig ik mijn diepste dank en respect voor het grote offer dat ze hebben gebracht.
Voor sommige veteranen was en is de geestelijke belasting van een uitzending zwaar om te dragen. Zij worstelen nog elke dag met enorme last. En uiteraard denken we zeker aan hen ook vandaag. Beste aanwezigen, ik ben ervan overtuigd dat het ook vandaag weer een waardevolle en betekenisrijke dag wordt. Voor u veteranen zeker, maar ook voor alle andere Limburgers die zich bij u en uw werk betrokken voelen en die graag hun waardering en dankbaarheid willen laten weerklinken. En ik kan me alleen maar vereerd voelen dat ik vandaag als gouverneur van deze provincie de vertolker van de gevoelens van al deze Limburgers mag zijn. Dus spreek ik mijn diepste respect uit voor uw inzet en zeg ik een welgemeend dank u wel. Nu het lied Veteranen Halleluja zingen. Your bags and shut the door. You crossed the sea to fight a war. You didn't know just what would happen to you. Stepped in the dirt, boots on the ground, and gunfire was the only sound. And to yourself you whispered hallelujah. You never saw the end in sight now, did ya? The days of ash and haze of red, the blood, the mud, too many dead. Your weary soul was crying, hallelujah, hallelujah, hallelujah. You hear a shot, you know you're in a deadly spot. You never thought this day would come now, did ya? Your brother falls down to the ground. The enemy is all around, and from your lips you scream a hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
die de gemeente Roermond ook wil uitstralen naar u allemaal om hier aanwezig te zijn in dit herdenkingspark. Tegenwoordig van de krijgsmacht, gouverneur, monseigneur, geachte aanwezigen, maar natuurlijk vooral de veteranen. Want het is uw dag vandaag. Ik heet u als burgemeester van harte welkom in veteranenstad Roermond. Vandaag zijn we hier, zoals ieder jaar op deze dag, een week voor de Landelijke Veteranendag, bijeen in het herdenkingspark Roermond voor de Limburgse Veteranendag. Een dag die speciaal aan het leven is geroepen om de Limburgers onder elkaar, die zoveel hebben meegemaakt, ook hier lief en leed nogmaals te laten delen met elkaar. En ik zag het net al, waarbij mensen elkaar begroeten, meteen vertellen welk regiment ze gezeten hebben, meteen vertellen welke uitzendingen zijn geweest, welke missies ze zijn geweest. En dat geeft meteen weer die binding die je met elkaar gehad hebt tijdens de actieve dienst en die ook blijft, want het is een kameraadschappelijkheid die je voor het leven aangaat. En op deze plaats wil ik natuurlijk namens het gemeentebestuur van Roermond, de Stichting Limburgse Veteranendag en alle vrijwilligers die deze dag hebben mogelijk gemaakt, bedanken voor het vele werk. And of course a special word of welcome to our guests of the Allied Joint Force Command Brunsum, in particular to Lieutenant General Luis Lanchades. Yes, that you? Yeah, present. Deputy Commander of the NATO Military Headquarters. We are honored, of course, to have you among us today. It's important that we all attend this Veteran Day together. Our shared commitment to peace and freedom will always continue. Together, we remain committed to the important human rights that often young men and women have fought so hard for. Thank you. Het is belangrijk, dames en heren, dat we samen aanwezig zijn op deze Limburgse Veteranendag. En niet alleen ik als burgemeester van de gastgemeente, maar vele burgemeesters van de andere gemeenten die ook daarmee hun betrokkenheid tonen met de veteranen in hun gemeente. De gezamenlijke inzet voor vrede en veiligheid zal altijd blijven bestaan. Veteranenstad Roermond vindt het belangrijk dat er voor de veteranen in ons land één vaste plaats is om te herdenken en om samen te zijn. En dat kan hier, dit herdenkingspark. Met het Nationaal Indië Monument, het Nationaal Monument voor Vredesoperaties en in het midden het Verbindend Monument. Deze 3 monumenten gedenken allen die zijn omgekomen tijdens hun dappere strijd voor vrede en veiligheid overal in de wereld. Een plek waarin het kameraadschap herdenken van alle gevangenen en het delen, zoals ik net zei, van soms moeilijk te verwoorden gevolgen van de inzet van veteranen samenkomt. Ook belangrijk en van betekenis om deze Limburgse Veteranendag in stand te houden en ook te starten met een herdenking voor we vanmiddag naar de gezellige markt met demonstraties gaan. We doen het herdenken om niet te vergeten. Het is een oud Joodse spreekwoord wat ook zegt, zolang je naam genoemd wordt, blijf je in leven. De eerste keer, dames en heren, dat ik hier was, een groot aantal jaren geleden, was ik hier met mijn vader. En eigenlijk niet helemaal vergelijkbaar met het verhaal van de gouverneur, maar mijn vader was Indiëganger. En daar waren wij trots op thuis. Want we hoorden zijn verhalen en we hoorden ook waarom hij naar Nederlands-Indië ging. Dat ging om de orde te herstellen, om vrede en veiligheid te brengen, om gezamenlijk een front te vormen tegen de vijand. Gisteren eindigde hier nog een mars van studenten van de gildeopleiding Veiligheid en Vakmanschap. Ik heb ze mogen ontvangen op de markt voor het stadhuis. En daarna marcheerden ze weer in rap tempo deze kant op. En met die mars, VEVA marcheert heet dat, kondigden zij de Veteranendag aan. Er werd geld ingezameld voor de actie Hulp voor Helden. En daarmee worden belangrijke projecten voor veteranen en hun thuisfront mogelijk gemaakt. En iedere maand organiseert hier de Bond van Wapenbroeders in het Generaal Spoorpaviljoen een lezing, De Veteraan Vertelt, ervaringsdeskundigen. En er zijn gelukkig vergevorderde plannen voor de oprichting van een veteranencafé in het paviljoen. Maar ook op basisscholen in Roermond en de rest van Limburg vertellen veteranen hun verhaal en worden kinderen begeleid bij herdenkingen. En van augustus tot en met oktober dit jaar organiseert de Stichting Nationaal Indië Monument in het Generaal Spoorpaviljoen de tentoonstelling Japanse hellships, gevangen op zee. Belangrijk dat dit allemaal gebeurt en daarom ook dank aan al die vrijwilligers die ook voor een groot deel hier vandaag aanwezig zijn. Het al eerder gememoreerd, Nederlandse militairen leveren wereldwijd nog steeds hun bijdrage aan vrede en veiligheid.
Dus kun je er ook niet omheen om de oorlog in de Oekraïne te noemen. En natuurlijk ook andere gebeurtenissen in de wereld. Ze drukken ons met de neus op de feiten. Dat leven in vrijheid niet vanzelfsprekend is. Ik was eigenlijk van een generatie die dacht geen oorlog meer mee te maken. Natuurlijk de Koude Oorlog, dat was ver weg. Maar een oorlog veel dichterbij, waar het nog zou kunnen zijn dat je eigen generatie weer moet opdraaien voor de verantwoordelijkheid die ook bij het bevechten van de vrijheid hoort, dat hadden we toch niet voor mogelijk gehouden. En toch is het gebeurd. En eigenlijk, moet ik heel eerlijk zeggen, was ik wel blij dat die energiecrisis er kwam. Dat we voelden aan mijn lijf allemaal wat het betekent als je niet meer zaken wil doen met een land wat je niet aanstaat. Waar geen vrijheid, geen democratie, geen respect voor elkaar is. Eindelijk realiseerde het ons weer. Eindelijk wisten we ineens weer waarom de producten in de supermarkt duurder werden. Die oorlog heeft dus wat dat betreft ook heel veel bijgebracht wat gewoon hoort bij een samenleving, bij een verantwoordelijke samenleving en bij een verantwoordelijke opvoeding van elkaar. Maar ik zei het al, Oekraïne drukt ons met de neus op de feiten. Dat leven en vrijheid niet vanzelfsprekend is. En de Oekraïense militairen die met gevaar voor hun leven onverminderd en dapper vechten voor hun land, voor de onafhankelijkheid en een vrij Oekraïne. Slava Oekraïne. Maar eigenlijk doen ze het natuurlijk ook voor ons. Want stel je voor dat de Oekraïne wordt overlopen door de Russen. Wat gebeurt er dan? En daarom is het ook zo mooi dat ook de Bondsrepubliek Duitsland de verantwoordelijkheid stap voor stap heeft genomen. Heel moeilijk. Om te zeggen, ja, ook wij zijn verantwoordelijk voor de stabiliteit en de vrede en veiligheid in Europa. Die militaire steun is gelukkig flink opgeschroefd in alle delen van de wereld. Want het sturen van materieel, het trainen van Oekraïense militairen, bewaking van het luchtruim. Tal van Nederlandse militairen droegen en dragen hun steuntje bij. Zoals op dit moment ook in Litouwen en in Roemenië. Wij zijn bijdrage leveren aan de versterkte militaire aanwezigheid van de NAVO langs de Europese oostgrens. Het laat zien hoe belangrijk de inzet van de militairen is, hoe belangrijk de waardering voor de veteranen is. Vaak onder extreem moeilijke omstandigheden die belangrijk zijn voor de stabiliteit en vrede, moet u uw beste beentje voortzetten. Vrijheid is niet gratis. U moet het koesteren en goed onderhouden. En als het moet, bevechten, soms tegen de hoogste prijs. Op een dag als vandaag beseffen we ons terdege hoe belangrijk het is dat u zich daadwerkelijk hiervoor heeft ingezet. Respect en waardering, ik volg de vorige sprekers, vormen ook de kern van wat wij vandaag willen uitspreken naar u veteranen. We doen het gemeend en met volle overtuiging. Dank voor jullie inzet voor de wereldwijde vrede. En laten we ook het thuisfront niet vergeten. Ook zij hebben vaak moeilijke momenten meegemaakt of maken die nu nog mee. Als je jong bent en je gaat de oorlog in, je gaat naar een missie toe en je hebt misschien een partner of nog niet, met een paar jaar kwijt. Je relatie staat onder druk, de relatie met je kinderen staat onder druk, de verjaardagsfeestje, de diploma uittrekken, al die dingen die zo normaal waren de afgelopen decennia, die zijn er eventjes niet. Dat zijn de momenten waarop we er voor elkaar staan. Tot slot, dames en heren. Het beeld dat Nederlanders op dit moment hebben van veteranen is gelukkig weer heel positief. Het is ook goed dat er in de samenleving veel erkenning en waardering is voor het werk dat u ver van huis moet verrichten. U wordt gezien, en terecht, als plichtsgetrouw, behulpzaam en moedig. Ik sluit me daar natuurlijk graag bij aan. Wat wij van u kunnen leren, is dat we onze vrijheid moeten koesteren. Dat we als verantwoordelijkheid beschouwen om ook de democratische rechten in stand te houden. Dat is het waard voor ons allemaal om ons iedere dag weer opnieuw voor in te zetten. Ik wens u allen vandaag een bijzondere dag toe in Veteranenstad.
Papuaans Nieuw-Guinea, Korea, Libanon, voormalig Joegoslavië, Sinaï, Cambodja, Rusland, Eritrea, Congo, Angola, Italië, Irak, Djibouti, Afghanistan en Mali. Ten slotte voor hen die door het werken aan de vrede gekwetst en beschadigd raakten en het respect voor degene voor wie deze last te zwaar werd. Ik verzoek u te blijven staan. We gaan over tot het leggen van de kransen. Recht! Ere! Goed! Manieren, neigen. Uitnodiging! Stap! Hoog! Op de plaats! Rust! Rust! Dank u wel. U kunt weer gaan zitten. Luitenant-kolonel Badou,
vertegenwoordiger van de inspecteur-generaal der Krijgsmacht en tevens inspecteur der veteranen, en luitenant-kolonel Saathoff, commandant 42 Panzerinfanteriebataljon Limburgse Jagers, leggen samen een krans namens de Nederlandse strijdkrachten. De burgemeester van Roermond, de heer Hoes, legt een krans namens de gemeente Roermond. En de burgemeester van Echt-Susteren, de heer Hessels, legt een krans namens de gemeente Echt-Susteren. Plaatsvervangend commandant van het Joint Force Command Brunssum legt een krans namens Joint Force Command Brunssum. General, sir, may I invite you to lay your wreath on behalf of the Headquarters Joint Force Command Brunssum. Voorzitter van de Stichting Limburgse Veteranendag, kapitein buitendienst Verboeket, en de heer Bergholst van de Stichting Ontmoetingscentrum Limburgse Veteranen het Eldershoes leggen een krans namens alle veteranen in Limburg.
Vlaghijsers, aan de vlag! Mars! Vlaghijsers! Hijsen vlag! Mars! In de houding! Start! Op de plaats! Rust! We zijn bijna aan het einde gekomen van de ceremonie. En ik vind het wederom een eer dat ik dan hier weer mag spreken. Juist als laatste, want de laatste indruk blijft meestal ook wel hangen. En daarom zal ik mijn best doen om het kort en krachtig te houden. Want een goede speech is een korte speech, heb ik ooit van een marinier geleerd. Voor ik mijn gebed uitspreek, wil ik jullie in ieder geval 2 dingen vertellen. Op de eerste plaats krijgen jullie allemaal de hartelijke groeten van Sanneke Brouwers. Jullie eigen aalmoezenier van de regio Zuid-Nederland. Sanneke is er vandaag niet. Velen van jullie kennen haar wel, of kennen haar verhaal wat ze zo graag vertelt. Dat verhaal van de heilige Christoffel. Christophorus, de Christusdrager. Zij vertelt dit verhaal best vaak. Christoffel is ook de beschermheilige van de reizigers. En laat Sanneke nou net zelf op reis zijn. Ze is met de veteranen en thuisfront mee naar de terugkeerreis naar Srebrenica. En ze doet jullie allemaal de hele hartelijke groeten. Ook in Srebrenica zal zij daar ongetwijfeld gesproken hebben over het verhaal van dragen, de last op je schouders nemen, gedragen worden en ook over verdragen. Ik neem met veel genoegen haar honneurs hier vandaag waar. Want zo werkt het nou eenmaal bij onze krijgsmacht. We hebben wat voor elkaar over. We helpen elkaar, soms om de rugzak te dragen als die te zwaar wordt. We helpen elkaar er wat van te maken en er het beste van te maken. Dat geldt voor militairen, dat geldt voor heel veel van de mensen hier van het thuisfront en het geldt ook voor aalmoezeniers. En het tweede wat ik jullie wilde vertellen is dat jullie allemaal ook nog eens de hartelijke groeten krijgen van onze paus Franciscus. Ik was daar eind april op bezoek met collega aalmoezeniers op een studiereis. En op 26 april ontmoetten wij hem persoonlijk na het avondeten. Daar schudde hij de hand, ook mijn hand. En ik moet zeggen, toen mijn naamgenoot mij recht in de ogen aankeek en mij begroette, vroeg hij mij: "Pray for me." Bid voor mij. Het heeft enorm veel indruk gemaakt. En daarom vond ik het voor vandaag extra passend om deze overweging af te sluiten met het vredesgebed van mijn favoriete heilige, de heilige Franciscus, waar ook de paus zich naar genoemd heeft. De heilige Franciscus leefde in de 12e eeuw en is ook nu nog steeds heel erg actueel en bekend vanwege zijn liefde voor de schepping, voor de dieren, voor de natuur, maar ook voor zijn eenvoudige leven en het oog dat hij had voor de armen en de mensen die in de rand van de samenleving leven. Hij heeft zeker voor die tijd ook veel reizen gemaakt en zijn boodschap van vrede over de hele wereld verteld. En dat vredesgebed is ook vandaag de dag nog heel actueel. En ook als u niet gelovig bent of niet zoveel hebt met heiligen, dan denk ik toch dat het gebed voor u een inspiratie kan zijn. Eigenlijk denk ik voor iedereen wel. Mannen, vrouwen, jong en oud, militair of thuisfront, veteraan of niet.
Limburgers en andere Nederlanders zou ik zeggen, of andere mensen. Voor soldaten-generaals, voor veteranen, partners. Luister maar wat hij u misschien aanspreekt. Heer, maak mij een instrument van uw vrede. Laat mij liefde brengen waar haat heerst. Laat mij vergeven wie mij beledigde. Laat mij verzoenen wie in onmin leven. Laat mij geloof brengen aan wie twijfelt. Laat mij waarheid brengen aan wie dwaalt. Laat mij hoop brengen aan wie wanhoopt. Laat mij licht brengen aan wie in duisternis is. Laat mij vreugde brengen aan wie bedroefd zijn. Laat mij niet zoeken getroost te worden, maar te troosten. Niet om begrepen te worden, maar om te begrijpen. Niet bemind te worden, maar te beminnen. Want het is toch door te geven dat men ontvangt, door te verliezen dat men vindt, door te vergeven dat men vergiffenis ervaart, door te sterven dat men verrijst tot het eeuwig leven. Amen. Dirigent Ritmeester Zegers mag ik u bedanken voor uw muzikale bijdrage aan deze herdenking vandaag. We zijn bijna aan het einde van de herdenking gekomen. Wilt u allen gaan staan voor de afmars van de banier? Voorwaarts. Mars. We zijn nu aan het einde gekomen van de officiële herdenking. De voorzitter van de Stichting Limburgse Veteranendag en de gouverneur van de Koning defileren als eerste langs de kransen. U kunt, als u dat wilt, en dat gebeurt al, aansluiten voor het défilé langs de kransen. De aanwezige veteranen verzoek ik op te stellen achter de pipers voor het veteranendefilé. De overige aanwezigen verzoek ik alvast naar het evenemententerrein te gaan. En namens het bestuur van de Stichting Limburgse Veteranendag dank ik u allen hartelijk voor uw aanwezigheid. De piper stelt zich nu op voor afmars veteranendefilé en veteranen, u kunt zich hierbij aansluiten. Ja. Donderdag kan ik dan door.
Oh Jan. Ja. Laat gaan je kikkers zien. Ik denk dat Gefeliciteerd met de improvisatie. Ik heb maar één camera. Hier was het wel. Oh, voor de rest ga ik niet. Ja. Hoi. Staan we erop? Ja. Gekleurd zijn wel. Hey, prima door. Jo. Ja, kijk uit voor het afstapje, nou, want het is een valkuil. Zeker niet, omdat het op is.